En dan is het zover. Na vele jaren plezier van uw boot, dan heb je plotseling trillingen op uw schroefas. Dan krijg je ook een beetje water binnen via de dichting. En dan is het moment gekomen dat waarschijnlijk de glijlager achteraan in uw boot versleten is. En dat zal nogal wat werk inhouden om dit zelf te doen. Maar je kan je inbeelden, als je dit laat doen, zal dat heel veel geld kosten. Het is een werkje die best wel meevalt. Met minder dan 500 euro aan kosten kan je heel het zaakje vernieuwen als je het zelf doet. Goed, als de boot eenmaal uit het water is of in de lift hangt, dan voel je verticaal of dat er speling zit op de as. En dan zal die gemakkelijk ongeveer een halve millimeter tot een millimeter speling hebben. En dan is het moment om de cruciale beslissing te nemen dat u 1 à 2 dagen werk zal hebben om dit op te lossen. We zitten dan al zover, we weten dat er speling is. En we gaan eerst beginnen met de buitenzijde van de boot te bekijken. Dus achteraan het hoofd van de schroefas. Het eerste die moet gebeuren is dat de zinkanoden eraf moeten. Dus we gaan kijken, zitten de zinkanoden op de as? Zitten er bij mij op de kop van de schroef zo'n kopanode? Dan moeten die eraf. Dat is ook wel het goede moment meestal. Die zijn dan al ook wat ingevreten. En we gaan die dus met een boutje met inbesleuteltje mooi losmaken. Hou ook hier en daar wat balkjes bij de hand waarmee dat je je schroef kan klemzetten. Want je zal soms een klein beetje kracht moeten uitvoeren op je schroef. Dus zorg dat je dat bij de hand hebt, dat je even je schroef kan vastgooien. Ga dat niet gaan doen met uiteraard uw keerkoppelingen vooruit of achteruit te zetten, want dat zal alleen maar uw keerkoppeling kapot helpen. Goed, dan hebben we dus al nu die zinkanode eraf. Daarachter zit een moer die erin slaagt om uw schroef op zijn plaats te houden, dat hij hem niet verliest. Die zal ook behoorlijk tegenwerken, dus WD-40, kruipolie, een klein brander, gasbrandertje om het af en toe een keer wat op te warmen. Kan wonderen doen om dit in orde te krijgen. Dan zetten we zover dat die schroef of die moer daarvan is. Dan steken we nu een pulleytrekker op uw schroef. Best een die mee had met het aantal bladen van uw schroef. In mijn geval 3 stuks dus. Moesten er mooi netjes rond zitten. En dan ga je spanning gaan brengen op uw schroef ten opzichte van je as. Waarmee dat je dus zorgt dat de schroef er eigenlijk afgetrokken wordt. Ook deze zal niet willen meewerken. Dus hou er rekening mee dat kruipolie en ook hier een gasbrandertje wel wonderen doen. En wat tikken. Blijf rustig, blijf tikken. Een bepaald moment springt hij er gewoon vanzelf af. En dat is al het eerste stuk dat we dan hebben. De schroef is eraf. Zinkanoden zijn eraf. En alles is nu eindelijk in de eerste plaats klaar om de werkzaamheden te beginnen. Veel succes al. Zo, hebben we weer wat bijgeleerd? Fantastisch. Dan vraag ik u, druk even op de subscribe-button. En natuurlijk mag u ook onderaan wat leuke commentaar nalaten. Alvast bedankt.